Jong Zwolle speelde zijn derde competitiewedstrijd thuis tegen de combinatie Jong Groningen-Jong Cambuur. Zwolle dat onder andere aantrad met Marinus, Pereira en Morro in de basis begon sterk aan de wedstrijd. Kevin Menega en via Roland Baas de corner voor PEC Zwolle. Sofia Morro met de corner en simpel binnengekopt door Delfeccio Blackson. Groningen-Cambuur dan. De voorzet vanaf rechts van Hans Hateboer en is het Martijn Barto die de bal overkopt. Karel IJzerman. Met de lange bal op Kevin Menega. Perfecte voorzet op Wouter Marinus, maar bij hem ontbreekt de scherpte voor de goal. Wouter Marinus die net terug is van een blessure. Sofia Morro legt af op Blackson. Hazewinkel kop mis, maar met het nodige geluk is daar Boris Razevic die PEC Zwolle in de 14e minuut op een 2-0 voorsprong zet. Razevic is tevens ook aanvoerder van de ploeg. Groningen-Cambuur dan. Hateboer in de 1-2 met Barto. De voorzet op Michael de Leeuw, maar geen doelpunt voor de Noorderlingen. Begin tweede helft. Barto met de voorzet. Is het Pereira die uitglijdt en dit geeft Jafar Arias de kans om de aansluitingstreffer te maken. 2-1. De terugspeelbal van Ron Jansen. De Sefio Payne. Gaat Peter van der Vlag in de fout, schiet de bal tegen Kevin Menega en mag Onur Tekay het keurig afronden. Ron Jansen met de voorzet. En een ongelukkige botsing tussen de Leeuw en IJzerman. Maar beide kunnen gelukkig weer verder. De corner van Groningen. Wordt de bal uiteindelijk weggewerkt door Boy de Jong. Een counter voor Zwolle met Hazewinkel. Razevic. Onu Tekay. Maar Tekay kan niet zorgen voor de 4-1. En zo wint Jong PEC Zwolle met 3-1 van Jong Groningen, Jong Cambuur.